tentoonstelling Zuid-Limburgse kunst, die in april 1954 in het Stedelijk Museum in Amsterdam te zien was, toont het werk van kunstenaars uit Zuid-Limburg, of wonenden in Zuid-Limburg, die lid waren van de beroepsvereniging voor beeldend kunstenaars, afdeling Zuid-Limburg. Het aardige van deze tentoonstelling is dat eigenlijk een aantal werelden samenkomen. De wereld van de kunstenaars die al voor de oorlog naam gemaakt hadden, zoals Charles Eyck en Huub Le Vigne en Han Jelinger. Kunstenaars die eigenlijk in het schilderen van de werkelijkheid nog voldoende uitdaging vonden. Dan de kunstenaars die van elders uit het land in de oorlog in Limburg waren neergestreken. Onder andere de kunstenaars op Kasteel Oost in Oost-Maarland, zoals Jopie Rozenburg, Gouderiaan, Henk Sitskorn, Harry Lips. Die ook van de werkelijkheid uit vertrekken, maar deze werkelijkheid willen bezielen. En vandaar ook de werkelijkheid soms geweld aandoen. En dan had je de jonge kunstenaars, jonge Limburgse kunstenaars die gedeeltelijk naar Amsterdam vertrokken waren om hun opleiding aan de Rijksacademie te voltooien en nog niet waren teruggekeerd of niet zouden terugkeren, maar dat wisten we natuurlijk in 1954 nog niet. En kunstenaars die hier gebleven waren. Jonge kunstenaars voor wie het schilderen van de werkelijkheid nooit een doel op zich kon zijn. Die wilden schilderen wat in hen omging, zou je kunnen zeggen. Wat interessant is, in een reconstructie, of laten we het een herschepping noemen, van een tentoonstelling die in 1954 te zien was, dat je in één oogopslag kunt zien waar iedereen toe stond, waar toen de kunst in Limburg stond. En wat je dus bijvoorbeeld kunt zien is dat op Gerla Taster na, die een voorzichtige poging doet om abstract te gaan schilderen, eigenlijk iedere kunstenaar nog de figuratie hanteert in zijn werk. Hoe verschillend de uitdrukkingsvormen ook zijn. We zullen ook nooit meer kunnen spreken van Limburgse kunst. Want hier kun je zien hoeveel vormen dat hij aanneemt en wat is daar dan Limburgs aan. Kortom, het is een stand van zaken in het midden van de jaren 50 die laat zien dat het Limburgse culturele klimaat zeker niet dood was, zoals in de jaren 60 wel vaak werd beweerd, die een enorme variatie laat zien aan uitdrukkingsvormen en die in die zin laat zien dat ook de jaren 50 lang zo saai en behoudend niet waren als vaak wordt aangenomen. Ik sta hier naast Nick Tummers, de laatst levende kunstenaar die aan de expositie in Amsterdam in het Stedelijk in 1954 heeft meegedaan. Herinnert u zich dat als een bijzondere gebeurtenis dat u in Amsterdam meedeed aan die expositie? Nou, het was natuurlijk zo dat je altijd plezierig meedoet als er een mogelijkheid is om je werk te presenteren. Daar maak je het voor. Het moet ergens zijn. En in Amsterdam was er een vriendelijke gelegenheid. Dat de directeur van het Stedelijk Museum al goed contact had met de groep uit Zuid-Limburg waar dan het werk uit tevoorschijn getoverd is om daar te exposeren. Weet u ook waarom een aantal mensen niet aan die expositie heeft meegedaan? Bijvoorbeeld op de lijst die wij onder ogen kregen stond de naam Aad de Haas genoteerd, de naam Daan Wilschut, Frans Timmermans, Charles Vos. Die hebben niet meegedaan, terwijl ze wel deel uitmaakten van die beroepsvereniging van beeldende kunstenaars in Zuid-Limburg. Ja. Hebt u daar een verklaring voor? Nou, geen echte verklaring. Ik kan me voorstellen dat als je de namen zo hoort, dat er een soort vrevel bij de een of de ander is om mee te doen met een bepaalde persoonlijkheid waar ze een idee over hebben. En dit was in begin jaren 50 en op dat moment was het heel erg duidelijk om te kijken of je de eerste comedie gedaan had en gevormd was, voordat je in het openbaar mocht optreden in Amsterdam. Ja. Maar eens een beetje als een mop aan te geven, want het waren natuurlijk ook eigenlijk gekke
gebeurtenissen. En de Haas om heel andere redenen. En Vos ook. Vos is eigenlijk voor dat soort dingen ook een oorlijke man geweest hoor. En die zei, als ze wat wil je hebben? En toen zei hij, pak maar al die portretten, die kennen die mensen toch niet. Zet dat in een manier, op zo'n soort manier zou zeggen van, dat hij niet in de handen stond te wrijven van, jongens, ik heb beelden in Amsterdam, Sandberg staat er met zijn neus vlakbij. Nee. Dat had hij niet nodig. Nee, dat hoefde niet. En bij Aad was het natuurlijk een kwestie dat hij al lang ook van de geestelijke kant uit gepest werd, schoon die geïntroduceerd was in Zuid-Limburg door een van de heren van Wittem. En de Aad zat in een veel spannender netje nog eigenlijk zo. Ik wil niet zeggen direct Leiden, maar het was natuurlijk wel iets dat niet de dag zich voor in de handen wreef voor een expositie te maken. U behoorde zelf tot meer vooruitstrevende kunstenaars, tenminste dat kan ik zo wel stellen, denk ik. Vertel dat wat vooruitstrevend is. Nou, vooruitstrevend, niet conventioneel. Oh, ja. Klopt dat? Ja, dat kon je zeggen, want dat heb ik ook wel eens ondervonden kwalijk. En dat was in de overgangstijd, in de ontwikkelingstijd van het ene beeld naar het andere beeld toe. En dat had ook te maken met de way of life. Hè? Hoe werd er met het artistieke alledaags leven omgegaan en hoe draaide het in verdere werelddelen. En dan als je daar mee bemoeid had, dan kon je wel zeggen het beste om nou met één beeldje met een hoop herren en een hoop gehandels ergens te exposeren. Dat is nou niet de hemel op aarde. Nee. Maar u hebt uw opleiding gehad aan het Tekeninstituut in Maastricht. Maar dat hebt u om een of andere reden niet afgemaakt, die opleiding. Kunt u zich nog herinneren waarom dat was? Ik geloof dat ik eigenlijk gewoon heb meegedaan met de orde van de dag. En dat ik rijp was voor het einddiploma, maar dat de directie het eigenlijk beter vond als ik het diploma niet kreeg, dus het ding zelf in handen. En er moest altijd nog wraak genomen worden op een of het ander en dat was een hele erg akelige spanning. En daarom kreeg ik en Vera van Hasselt, wij kregen het niet in handen. U kreeg niet het diploma? Nee. U kreeg het diploma niet? Ja, ik kreeg het diploma, punt. Nieuwe zin niet. En u kunt zich niet herinneren waarom dat zo was? Waarom u dat niet kreeg? Omdat wij eigenlijk al doende waren aan het hermodaliseren van de plaats van het artistieke werk in de maatschappij. Ja. In de gewone alledaagse leven en met interpretaties die je gaf in het werk. Ja, die de directie van de academie niet beviel, neem ik aan. Ja, iets dergelijks, ja. Ja. Dat gunde het ook niet. Ik werd opgebeld door Anton van Duinkerken op het telefoontje van de directeur van onze school. En, want we moesten naar de Haas toe, dat was een afspraak. En toen moest ik eigenlijk op een hele rare manier naar de man die mij dus opbelde. Hij had nog niet gezegd dat dat van Duinkerken was, maar toen draaide hij zich, toen ik achter hem liep, zo half om en zei, weet je wel wie het is die je ophaalt? En dan moest ik eigenlijk al op mijn knieën vallen zo aan. En het waren toen van die rare taferelen. Ja, ik kan me daar iets bij voorstellen. Ik las ook dat in 1954, toen het bisschoppelijk mandement werd uitgevaardigd, dat u dat jaar lid bent geworden van de Partij van de Arbeid. Heeft dat een ook met het ander te maken of staat dat los van elkaar? Of het precies zo is, omdat
Maar ik denk dat het meedoen met politieke activiteiten, ook in het artistieke leven, dat draaide al volop. En dan is zoiets als, als dat mandement dan eigenlijk de waarschuwing van hunzelf. Zet nou je handtekening. Ja. En ik weet dat ik in Parijs zat en dat er daar een van de geestelijken van de Nederlandse parochie in Parijs zeiden tegen mij die avond dat hij me wilde spreken in een café op de hoek daar zo. En toen heeft hij tegen mij gezegd wat me te wachten stond als ik dus genoteerd lid van de Partij van de Arbeid werd. En dan werd ik vanuit een zwarte rok met een boordje achterstevoren werd ik gewaarschuwd. Gebeurde dat bij meerdere kunstenaars? Herinnert u zich dat andere kunstenaars ook politiek geëngageerd werden en last kregen met de kerk? Nou ja, ik denk wel dat voorkwam als je bijvoorbeeld een openbare opdracht uitvoerde zoals je dat zelf voelde als iets wat moest gepresenteerd worden. En dat er dan gezegd werd van koes en doe maar zo of zo. En dat je eigenlijk tamgefluisterd werd. Want dat was wel iets wat vaker voorkwam. Ja. Ja. En anders kreeg je het werk niet enzovoort. Ja. Alle consequenties. Ja.